Al rond de simmer kwamen er bij de politie een soort meldings van boeren die het himp op haar land aantroffen. Daarom had de politie van de Herstellingwerf dit hier een politiehelikopter ingezet om de plantages op te sporen en te vernietigen. Vanaf land is het eigenlijk niet te zien. Het maai staat, zoals je achter mij ziet, ongeveer een 2 meter hoog. Menshoogte. Nou, daar zie je vanaf de grond zie je niets. Dus vanuit de lucht kun je heel duidelijk zien dat er een onderbreking is in het patroon van het zaaien. De telers zetten de himp midden in de maisvelden. Voor elke plant moet er zo'n 20 maisplanten gekapt worden. Die skeer valt voor de boeren wat ta. Maar als bij de plantage bamboe of ijzeren stokken gebruikt worden, kan dat grutte skeer onder machines veroorzaken. Wat er achter de wietplantage zitten is net bekend. En de politie gaat echt net op zoek naar de dierders. Nee, het is te arbeidsintensief om nader onderzoek te doen naar de verdachten en degene die uiteindelijk de planten gezet hebben. Dus wij hopen eigenlijk door uiteindelijk deze actie en de publiciteit hieromtrent om in ieder geval de mensen duidelijk te maken van luister jongens, hennepkwekerijen, die pakken we. Is het niet vandaag, dan is het morgen. In totaal binnen er haast zo'n 100 planten aangetroffen bij de 20 plantages. De politie in de Stellingwerven is van doel om vaker maar de helikopter in plantages op te sporen en te vernietigen.